Nou. Er wordt ook niks interessants meer gedraaid op dat YouTube, hè. Nou, dan maar even lekker een sigaretje. Nee. Er mag hier niet gerookt worden. Er mag hier niet gerookt worden. Wat is dat dan weer? Tja. En er wordt ook al niks interessants gedraaid. Wat moet ik nu? Zeg Kim, gaat er nog iets opgenomen worden dan voor dat YouTube-kanaal van jou? Remember speed, sound production, take 1. Hallo allemaal, dat is to be. Vandaag gaan we kijken naar complexe passieve zinnen. Als jij nog niet zo goed weet wat een passieve zin precies is of hoe je die maakt, dan raad ik je aan om eigenlijk eerst deze video te kijken. Want die heb ik ongeveer 3 jaar geleden gemaakt en daarin leg ik de basisprincipes uit. Dus wat is het verschil tussen een actieve zin, een passieve zin? Hoe maak je actieve zinnen in verschillende tijden op de juiste wijze passief met worden of zijn? Want dit ga ik nu namelijk niet herhalen in deze video, omdat deze video al heel uitgebreid wordt. En ja, het is gewoon zonde van de tijd om dat allemaal nog een keer te herhalen. Dus kijk die video eerst als je niet goed weet wat passieve zinnen zijn of hoe je die maakt. Want in de video van vandaag gaan we kijken naar 4 soorten complexe passieve zinnen met meerdere werkwoorden of met het woordje er. En als je wilt, kun je natuurlijk in mijn Dutch for Higher Intermediates cursus meer oefenen met de materie van vandaag, want deze video hoort bij les 18. En in die les kun je eerst oefenen met normale, makkelijkere passieve zinnen, hoe je die ook alweer maakt, en daarna met de 4 constructies van vandaag. Oké, we gaan naar de les, want wat zijn dan precies die 4 constructies? Nou, eerst een voorbeeld van een normale passieve zin. Bijvoorbeeld, mijn fiets is gestolen. Of mijn fiets wordt gestolen of werd gestolen. Dus 1 hulpwerkwoord en 1 voltooid deelwoord. Nou, de eerste categorie is als je meer dan 1 werkwoord hebt. Zoals een modaal werkwoord. Bijvoorbeeld, mijn fiets kan gestolen worden. Of mijn fiets zou kunnen worden gestolen. De tweede categorie is als je een indefiniet subject hebt. Dus niet mijn fiets, maar bijvoorbeeld veel fietsen. En dan gebruiken we er. Er worden hier veel fietsen gestolen. De derde categorie is als je helemaal geen subject meer hebt. En dan gebruik je ook er. Bijvoorbeeld, er wordt veel gestolen. Of er wordt hier gedanst. En de laatste is als je met de passieve zin nog een bijzin inleidt. Er werd vroeger geloofd dat sommige vrouwen heksen waren. Ja, dus hier er werd geloofd. Er werd vroeger geloofd is de passieve zin en die leidt nog een bijzin in. Ja, ik kan me voorstellen dat vooral de constructies met er niet heel makkelijk zijn. Dus laten we nu direct in de materie duiken en per categorie naar meer voorbeelden kijken, waarbij ik ook meer uitleg zal geven. Oké, categorie 1. Dat zijn passieve zinnen met meerdere werkwoorden. Laten we eerst naar een normale passieve zin kijken. Bijvoorbeeld, als ik mijn fiets hier niet op slot doe, dan wordt hij misschien gestolen. Dit is een normale passieve zin in de tegenwoordige tijd met woord als hulpwerkwoord en gestolen als voltooid deelwoord. De actieve zin hiervan zou kunnen zijn: als ik mijn fiets hier niet op slot doe, dan steelt iemand hem misschien. Ja, dus dit is een actieve zin. Iemand steelt hem misschien. En de passieve zin, dan wordt hij misschien gestolen. Nogmaals, als je niet goed weet wat het verschil is, of hoe je dat maakt, of als je gewoon nog twijfelt over dingen,
kijk alsjeblieft eerst deze video. Dat maakt je leven veel, veel makkelijker. Ja, dan actieve zinnen met modale werkwoorden. Als ik mijn fiets hier niet op slot doe, dan kan iemand hem stelen. Of dan zou iemand hem kunnen stelen. Ja, en van deze zinnen, met deze extra modale werkwoorden, kunnen we dus de passieve zinnen maken die we net ook in de intro hebben gezien. Als ik mijn fiets niet op slot zet, dan kan mijn fiets hier gestolen worden. Of dan zou mijn fiets gestolen kunnen worden. Je ziet dus dat in de normale passieve zin wordt de persoonsvorm is. En dat in die andere twee zinnen het modale werkwoord kan of zou de persoonsvorm is. En dat wordt dan in de infinitief veranderd. Je mag trouwens worden en gestolen ook omdraaien. Mijn fiets kan hier gestolen worden of mijn fiets kan hier worden gestolen. Die zijn allebei goed. Mijn fiets zou hier gestolen kunnen worden. Mijn fiets zou hier kunnen worden gestolen. Dus je ziet dat kunnen nu ook een extra infinitief is geworden. Kunnen worden gestolen. Gestolen kunnen worden. Ja. En dat kunnen voor woorden staat. Ja, maar dat het voltooid deelwoord daarvoor of daarna kan komen te staan. Dat is dus een klein dingetje qua woordvolgorde. Oké, een ander voorbeeld. Een actieve zin met een modaal werkwoord. Ik moet straks deze video monteren. Als je die passief maakt, dan wordt dat deze video moet straks gemonteerd worden. Of deze video moet straks worden gemonteerd. Ja, dus moet blijft de persoonsvorm en worden komt aan het eind. Voor of na het voltooid deelwoord. En een laatste voorbeeld. Bijvoorbeeld met mogen in het imperfectum. Dat kan ook, want we hebben nu tegenwoordige tijd gedaan. Laten we het imperfectum doen. Een actieve zin. Vroeger mocht je de dieren in dit park voederen. Dat is actief. Laten we die passief maken. Vroeger mochten de dieren in dit park gevoederd worden. Of worden gevoederd. Die zijn ook weer allebei goed. Ja, aangezien steeds het modale werkwoord de persoonsvorm is in deze passieve zinnen, staat die of in de tegenwoordige tijd of in de verleden tijd in het imperfectum. En dan gebruik je altijd woorden in passieve zinnen voor de tegenwoordige tijd en voor het imperfectum. Niet werden, want worden is de infinitief, niet een vervoegd werkwoord. Dus er kan nooit werden gebruikt worden in dit soort zinnen. Hey, dit is zelf ook een passieve zin. Er kan nooit werden gebruikt worden in dit soort zinnen. En dit is er een van categorie 2, waar we nu ook naar gaan kijken. Want in categorie 2 staat een indefiniet subject en dat moet worden ingeleid door er. In de zinnen in categorie 1 gebruikten we steeds definiete subjecten, bepaalde onderwerpen. Mijn fiets, de dieren, deze video, dit is allemaal definiet of bepaald. Maar een onbepaald onderwerp, een indefiniet subject, dat is bijvoorbeeld zoals in de zin: er worden hier veel fietsen gestolen. Dus niet mijn fiets, maar veel fietsen. Dat is indefiniet. Dat is onbepaald. En in het Nederlands, als je een indefiniet subject hebt in de zin, dan wordt dit altijd ingeleid door er. Dat is in actieve zinnen en in passieve zinnen. Allebei. Ja, er worden hier veel fietsen gestolen. De onderliggende actieve zin zou kunnen zijn: dieven stelen hier veel fietsen. Ja, en deze passieve zin staat in de tegenwoordige tijd. En veel fietsen is het onderwerp. En dat is meervoud. Daarom gebruiken we worden. Er worden hier veel fietsen gestolen. Maar als je een subject hebt dat in het enkelvoud staat, dan zou je wel woord krijgen. Daar gaan we straks naar kijken.
Maar deze zin kun je in alle 4 de tijden zetten. Er worden hier veel fietsen gestolen. Er werden hier veel fietsen gestolen vroeger. Dit is imperfectum. Er zijn hier veel fietsen gestolen. Dit is perfectum. Er waren hier veel fietsen gestolen. Dat is het plusquamperfectum. Dus als er veel voor het zelfstandige naamwoord staat, dan is het onbepaald. Want veel is een onbepaald telwoord. Maar wanneer kan een subject nog meer onbepaald of indefiniet zijn? Nou, bijvoorbeeld als er een voor staat of geen. Dus een huis of geen huis. We gaan straks naar een voorbeeldzin kijken. Of als er een getal voor staat. Bijvoorbeeld 3 collega's. Of als er niks voor het zelfstandige naamwoord staat. Bijvoorbeeld films. Dus laten we naar voorbeeldzinnen kijken met dit soort indefiniete subjecten. En we gaan 3 actieve zinnen passief maken. De eerste actieve zin is: de gemeente gaat hier binnenkort een huis bouwen. Of de gemeente bouwt hier binnenkort een huis. Dat is tegenwoordige tijd of toekomende tijd. Nou, dan maken we die passief. Er wordt hier binnenkort een huis gebouwd. Ja, dus een huis is enkelvoud. Het is de tegenwoordige tijd. Dus we zeggen er wordt hier binnenkort een huis gebouwd. De directie heeft 3 collega's ontslagen. Dat is een actieve zin. Maken we die passief. Er zijn 3 collega's ontslagen. Dit is een zin in het perfectum. Ja, maar meervoud. Dus we gebruiken zijn. Er zijn 3 collega's ontslagen. En de laatste actieve zin. In 2022 draaide Pathé minder films dan in 2018. Nou, die maken we passief. Er werden in 2022 minder films gedraaid dan in 2018. Dit is nu het imperfectum en het films staat in meervoud, dus we gebruiken werden. Er werden minder films gedraaid. En de zin van eerder, er kan geen werden gebruikt worden. Ja, kunnen jullie die nog herinneren? Die hoort hier dus ook, want geen werden is het onbepaalde onderwerp, het indefiniete subject. Maar je ziet dat je dus ook in dit soort zinnen met er, passieve zinnen met er, dat je ook een modaal werkwoord kunt toevoegen. Dus dit is eigenlijk een combinatie van categorie 1 en categorie 2. Er kan geen werden gebruikt worden. Ja, lastig hè? Als je ze ook nog gaat combineren, deze constructies, deze categorieën. Maar goed, we gaan nu naar categorie 3 en die lijkt hier een beetje op. Het zijn ook passieve zinnen met er. En er is het enige subject, het enige onderwerp. Want er is niet eens meer een ander indefiniet subject. Ja, dit is echt een heel typisch Nederlandse constructie ook. Ik vind deze heel moeilijk te vertalen naar het Engels. We hadden net als voorbeeld, er wordt gedanst. Je ziet dus dat hier helemaal geen subject meer is. Er wordt hier alleen verwezen naar de actie dansen. Er wordt hier alleen verwezen naar de actie dansen. Dit is ook een voorbeeld, deze zin. Hier staat ook geen subject in. Nou, deze constructie kun je wel ook in alle 4 de tijden zetten. Er wordt gedanst, er werd gedanst, er is gedanst, er was gedanst. Een ander voorbeeld hier is, er wordt hier veel gestolen. Veel gestolen. Veel hoort bij stelen. Dus dieven stelen veel. Veel kun je misschien ook interpreteren als, is het niet een subject? Ja, ik denk meer dat het echt hoort bij het benadrukken van het werkwoord stelen. Er wordt hier veel gestolen. En omdat er hier zelf het onderwerp is, staan de persoonsvormen, de werkwoorden, altijd in het enkelvoud.
wordt, werd, is, was. Nog 2 andere voorbeelden om het af te leren. Nederlanders klagen vaak over het weer. Nou, dan maken we die passief. Er wordt vaak geklaagd over het weer. Of er wordt vaak over het weer geklaagd. En de laatste. Gaan jullie nog voor mij zingen? Wordt er nog voor mij gezongen? Nou, zoals we bij de vorige categorie hebben gezien, kon categorie 1 met categorie 2 gecombineerd worden. Dit is ook weer een passieve zin trouwens. Kon categorie 1 met categorie 2 gecombineerd worden. Ja, van categorie 1 is dit een voorbeeld. Wow, ik maak echt veel passieve zinnen. Niet normaal. Oké, maar goed. Categorie 3, deze, kan ook met categorie 1 gecombineerd worden. Bijvoorbeeld een actieve zin. Men mag hier niet roken. Of mensen mogen hier niet roken. Dat wordt, er mag hier niet gerookt worden. Of, we moeten nog afrekenen. Er moet nog afgerekend worden. Ja, we verwijzen weer naar de actie alleen. Afrekenen. Er moet afgerekend worden. Ja, oké. Ik hoop dat het een beetje duidelijk is hoe je ze dus kunt combineren. En als je trouwens meer wilt leren over deze 2 categorieën, 2 en 3, met er in een passieve zin, kijk dan deze video. Daarin leg ik dat nog wat uitgebreider uit en daarin geef ik nog veel meer voorbeelden. Want we gaan nu naar de laatste categorie, namelijk dat de passieve zin een bijzin inleidt. We hadden net als voorbeeld, er werd vroeger geloofd dat sommige vrouwen heksen waren. Ja, als we goed kijken zie je dat deze passieve zin 2 dingen is. Ten eerste eigenlijk een passieve zin uit categorie 3. Er werd geloofd. Er staat namelijk verder geen subject in. Maar deze zin kan niet op zichzelf staan. Er moet nog een bijzin komen. En waarom is dat? Dat is omdat dit een indirecte reden is. Je gaat nog zeggen wat iemand dan geloofde. De indirecte reden is altijd iets wat je gelooft of zegt of denkt of weet of hoopt of droomt. Ja, iets wat iemand dus echt intern in zijn hersenen nog wil uiten. Het is moeilijk om uit te leggen. Ik heb een video gemaakt over de indirecte reden. Dat is deze video. Maar goed, na zo'n zinnetje moet dus altijd een indirecte reden bijzin komen die dan aangeeft wat je dan gelooft of denkt of zegt of hoopt of droomt of vraagt of etc. Ja, dat is dus hier aan de hand. Je kan hier ook weer een actieve zin van maken. In plaats van er werd vroeger geloofd, kun je zeggen men geloofde vroeger dat. Bla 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 bla. Maar dit kan dus ook in een passieve zin met er. Er werd vroeger geloofd dat sommige vrouwen heksen waren. Nog een andere indirecte reden. Bijvoorbeeld een actieve zin als men beweert op het internet dat het Nederlands op nummer 40 staat van de meest gesproken talen ter wereld. Ik vind dit heel hoog, want we hebben maar een mini landje. Maar goed, men beweert dat. Nou, en dit kun je dus ook weer passief maken met er wordt beweerd dat het Nederlands op nummer 40 staat. Bla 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 bla. You get the gist. Ja, en zo zijn er meer voorbeelden met er wordt gezegd dat, er wordt gedacht dat, er wordt geloofd dat, dat hadden we net. Er wordt gevraagd of. Vragen is met of. Maar goed, ja, dit zijn voorbeelden van indirecte reden. Ik wil hier nu niet te lang op ingaan. Weet in elk geval dat dit dus een combinatie is van categorie 3 met de indirecte reden. En als je meer wilt leren over de indirecte reden, dan raad ik je aan om deze video te kijken. Ja, want dit was echt superveel, super ingewikkeld. En weet dus dat als je wilt, dan kun je in de Dutch for Higher Intermediates cursus in les 18 nog veel meer hiermee oefenen. Het allemaal nalezen, maar zelf ook zinnen gaan maken. En ik denk dat dat belangrijk is om het beter te gaan beheersen. En voor hier een beetje huiswerk.
Ik heb 2 actieve zinnen. En als je wilt mag je die passief maken. En die mag je dan in de reactie zetten. En je kan ook in de beschrijving kijken voor de juiste antwoorden. Die heb ik daar geplaatst. Oké, de eerste actieve zin is: de studenten moeten nog hard studeren. Dus hoe maak je deze passief? En zin 2 is: de studenten moeten de oefening nog maken. Ja, dus deze 2 zinnen mag je passief maken en in de reacties zetten. En verder wens ik jullie natuurlijk zoals altijd een fantastische dag, een fantastische week, een fantastisch leven. Oh, dat was mijn lamp. Bedankt weer voor het kijken. Bedankt ook voor het liken, het delen, het subscriben. En ik zie jullie weer heel snel in de volgende video.